5 artiesten uit Pelemaas zijn doorgedrongen tot de halve finale van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. Pim van Wielig uit Kessel, Alaaf Airlines uit Helden, John en Karel uit Kessel-Eik, de Breukers uit Panningen en de Otprinsen uit Beringen staan vanaf 2 januari in de halve finales van het Liedjesfestival. Blijdschap bij de artiesten die samengekomen waren in een café in Neer. Ja, dat we er wel een halve finale bij zien, dat is gewoon ziek om mee te maken. Had je het niet verwacht? Ja, de hoop ze natuurlijk, maar er zijn zoveel leuke liedjes en ja, als we er wel bij zien, dat is gewoon leuk om mee te maken. Dus eerst op PNM en dan nog de halve finale. Of andersom, dat weten we nog niet in. Dus ja, leuk. Ja, nee, dat is altijd even wat spannend, maar wel fijn om te huren dat ze erbij zit, ja. Heerlijk, hè? Super. Stijgt zich toch een beetje met de billen bijeen, want we beginnen eerst zoiets van, oh, we zien wel wie het komt, maar als er dan in deze ambiance is, dan krijg je toch weer een beetje die kriebels. Ja, geweldig, super. We zitten bij de laatste 60, dus ja, helemaal blij. Ja, wel weer anders en dat is wel leuk. En helemaal eigen, samen met Jerome Lans hebben we de muziek samen gemaakt. Ja, super, leuk. En Marijke Gijs natuurlijk ook, tekst. Tekstschrijvers Mark van Mullenkom, Marijke Gijzen en Robert Jansen zitten met nummers bij de 60 finalisten. De nummers werden door een 48-koppige jury gekozen uit 228 inzendingen aan de hand van een nieuw juryformulier, waarbij voor het onderdeel tekst meer punten gegeven kon worden dan voor de onderdelen muziek en carnavaleske waarden. Artiesten als Koen Jansen, Manon en Bart en het grote koor uit Neer bereikten de finale niet. Ja, weet je wat dat is? Er zullen veel mensen zullen denken van ik ben blij dat ik lekker bij. En er zijn er wel die zullen willen ruilen, dat weet ik ook. Maar met die mannen hier van het grote koor, ja, wij eigenlijk veel van ja, die er geen luk in. Ja, dan rijden ze op de radio en dan krijg je het ganse nummer af, vind ik jammer. Maar ja goed, in deze wet en die doen het in het einde van de jury en die bepalen dat en dan hebben ze die neer te liggen. De eerste halve finale vindt zaterdag 2 januari plaats in de studio's van L1.